Vogelwaarde. Nu volgt er een fietstocht, hier in Oost-Zeeuws-Vlaanderen dus, Vogelwaarde, Henksdijk, Kloosterzande en Waalsoorden. Dus een bijzonder aangename regio om te fietsen en ook natuurlijk om te wandelen. Dus ik ga nu vertrekken via de exit eindpunt hier van Vogelwaarde. Het is redelijk bewolkt, maar bon, er is geen regen, dus het is altijd wel aangenaam om te gaan fietsen. Zo aankomst Henksdijk met de camping
oude haven aan de linkerkant. En dan de grotere, de Vogel. Ook wel nog redelijk veel bezoekers op de hoofdparking. Ik zie ook dat de Vogel alle letters terug heeft. Het is ook een vernieuwing. Dus de aanduidingen. Dus de Vogel. Hier heb je ook een bijzonder grote cafetaria. Mooi en ruim. Het is ook wel aangenaam voor een dag langs te komen. Gewoon op een daguitstap hier. Mooie omgeving voor je wandelingen te maken. Heb je ook een mini-golf en andere voorzieningen. Ja, en dan ook een pracht van een binnenspeeltuin voor de kleinste, is ook aangenaam. Hier een koffie te komen drinken en dan ook zeg, die binnenspeeltuin. Hier is ook een oplaadpunt voor de e-bike. Dus hier. En dan ook alle voorzieningen. Ja, als ik nog een keer kom voor een daguitstap, kan ik ook wel nog even de beelden delen van erbinnen. Dus bijzonder aangenaam. Ja, er is ook een zwembad. Dus ook nu dat ik het hoor terug. Ja, ook verschillende droomvluchten te vinden van al enige tijd terug op een kanaal van deze locatie. Zo, ik ga nu verder via Hengstdijk dorp, centrum. Met de fiets kan je niet rechtdoor, met de wagen wel. Dus moet je wel even binnenrijden hier. De regio is bijzonder ontspannend voor wie dat even weg wilt van de drukke stad en zo. Hier en dan ook verder de Walsoorden. Je ziet hier ook veel woningen te koop, ook in Vogelwaarde. Soms heb je dat de ene na de andere, ook wel mensen die komen en gaan.
natuurlijk voor het woon-werkverkeer als iemand aan de andere kant van Nederland te werk gesteld is, natuurlijk wel lastig met de Westerschelde-tunnel of via Antwerpen. Voor België zelf valt het wel nog enigszins mee met de E34 aansluiting. Hier heb je dus die school die te koop stond. Ik ga toch een keer moeten zien op het net wat er daar aan gekomen is. Normaal gezien heb je hier de aansluiting via de parking. De termijn voor het project binnen te dienen is waarschijnlijk nu wel voorbij. Dus dat is hier, even kijken. Ja, de poort staat open, hè, maar bon. Het is te zien via de dronevlucht. Hè. Dus een schooltje die te koop staat. Of misschien te koop stond. We zien welk project dat er komt. Hier, te Hengsdijk. Ja, hier ben ik wel even binnen. Aan de voorkant. Het is wel natuurlijk een mooie locatie voor sociale projecten. Van kinderopvang tot andere zaken. Natuurlijk hier is het wat afgelegen buiten Hulst. We zijn hier al direct 12, 13 kilometer van Hulst stad. Het is natuurlijk ook wel een kostelijke zaak op het gebied van energie en zo. Stel dat je daar een sociaal project start, moet ook nog allemaal wel betaald worden. Zo mijn aansluiting nu voor Kloosterzande.
Dus met de wagen kom je dus gewoon van de linkerkant, hè, rechtdoor. Moet je niet binnen in Hengstdijk. Welkom in Kloosterzande. Dus ja, vlakbij Vogelwaarde. En van deze locatie ben je ook maar minder dan 10 kilometer van Huls. Het is uit een andere hoek. Vogelwaarde ook gemiddeld 10 kilometer. Dus een absolute gezellige regio hier om te fietsen en zo dadelijk ook de Zeedijk.
ook nog even de molen. Ja, daar heb je die taxi. Hier is het ook de halte voor de haltetaxi. Dus de benaming haltetaxi hier, als er geen bus meer rijdt, zoals vandaag zondag, dan moet je zo'n taxi opbellen 2 uur vooraf. En dan kan je van halte tot halte. Bon, voor vrije tijd 2 uur vooraf opbellen en zo. Ça va, maar natuurlijk als je spontaan weg moet, kan dat wel lastig worden, die 2 uur. Hier ook op het bord Hulst 10 kilometer. Dus ja, het is dezelfde afstand van Vogelwaard naar Hulst. Hier ben ik op de locatie van die nieuwe woningen. Het zijn van die compacte woningen, maar bon, het is wel praktisch. Het is nieuw. Dus het zou ook wel interessant zijn, dergelijke woningen natuurlijk in Hulst, daar 2028, maar dan nog wel iets groter voor gezinnen. Hè. Dus hier toch wel een serieus aantal nieuwe woningen.
Ja, van deze kant heb je ook al zicht op Waterzand. Ik zeg, die appartementsgebouwen zijn ook al redelijk in zicht hier. Via de linkerkant is dat wel de kortste route met de fiets. Je kan natuurlijk ook wel direct via Walshoorden dan. De dijk. Ja, hier dat postorderbedrijf staat al jaren en jaren leeg. Het is jammer dat men niet een nieuw project start hier. Hè. Een technologisch bedrijf, iets voor Nederland op het gebied van drones, het bouwen van drones, van futuristische apparaten of een autofabriek voor elektrische voertuigen. Hier, ik zeg, hier heb je een enorme grote locatie. Het zou ook wel ideaal zijn voor de regio en de aansluiting met België. En de andere kant direct de Westerschelde, de Varenroute. Dat is ook wel de reden dat vele mensen aan de andere kant van Nederland werken of gewoon in België. Er is toch wel weinig verandering hier in heel die streek. Hè. Walshoordenstraat. Ook bijzonder mooi hier, hè. Dat stuk en dan ineens die zeedijk.
Zo even rustig hier op de locatie, maar absoluut een aanrader om hier langs te komen. Ook uit België, dus gewoon doorfietsen Hulst en dan rechtstreeks de richting van Kloosterzande uit. Hè. Ja, ik hoor een vliegtuig momenteel. Hier heb je ook wel een vliegroute voor Engeland en ook wel is er nog een andere route naar de richting van Amsterdam op. Bon, er is hier bijzonder rustig. Even aan het kijken hier, het tablet hier met de vaarroute van de boot, maar momenteel staat hij niet actief. Kan je ook op bepaalde momenten hier een live overzicht hebben over de schepen. Hè. Dus vaarroute Antwerpen-Noordzee en aansluiting voor het kanaal Henderneuzen. Hè. Pracht van een zone. De mensen die komen met de fiets. Ik zeg, het is bijzonder ontspannend hier. Hè. Ook gezellig met de picknicktafels. Neem je picknick meegeven hier uitrusten. Hier heb je ook een mooi zicht op waterzanden van deze locatie. Ja, op de video is het misschien even iets verder, maar bon. Er komt wel nog een update. Binnenkort terug van de volledige locatie daar.
Zo terug de Walsoordenstraat. Kloosterzand terug.
locatie waar er altijd huizen te koop staan. Kijk, hier aan de linkerkant heb je te koop, de rechterkant ook. Maar bon, het zijn ook wel huizen die vlug weggaan. Die verkocht worden en dan zie je opnieuw. Maar bon, hier kan je wel altijd iets vinden. Het volledige jaar door. Zo het Marijkeplein. Dus Kloosterzand is natuurlijk ook wel mooi om te wonen, zoals Vogelwaard en alles, maar natuurlijk zit hij ook met het woon-werkverkeer. Je moet er natuurlijk allemaal mee rekening houden. Hè. Ja, de zon komt erdoor.